Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... het is nou... Tomketiet. Ja. Ik wil graag nog even opluwen. Maar dat mij net van Cornelia. Ik moet sliepen. Maar daar had ik net zo volle zin in. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krul in het heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomke kan het sliepen. Het is al laat. Tomke moet naar bed. Hij had de pyjama al aan. Mag ik nog even opluwen, Cornelia? Heel even maar. Het is nog luchtboeten. Nee, Tomke. Mama staat in juf Klasketa. En sliepen is goed voor die. Daar roest van. Nou, ik roep er maar gauw in. Dan lees ik nog een verhaaltje voor. Oké. Cornelia gaat bij Tomke op een rane van het bed zitten en leest voor. Flap de knieën leidt direct bij. Als het verhaaltje uit is... Oh, lang en gelukkig. Jouwt Cornelia Tomke een dikke tuut. Lekker sliepen, Tomke. Lekker sliepen, Flap. Tomke gaat lezen. Maar hij kan net sliepen. Het is zo licht en zo warm. Ik wil net sliepen. Ik wil watchen met Romke en met Jan en Joe. Tomke stapt naast bed. Hij doet zijn slofkes aan. Kom, Flap. Kies mij naar boetenta. Tomke rent zacht naar de keuken. Daar leidt Romke in zijn koer. Hoi, Tomke. Wat is dat? Net zo luid. Waar zit Cornelia huis? Hier in die pyjama. Ik wil boeten watchen met Jan en Joe. Ja, watchen met Jan en Joe. Oh, dat ken ik mij. Heel voorzichtig sloepen ze door de gang. In een jaren ze stappen in de kamer. Ze komen naar de deur toe. Cornelia komt eraan. Kou, verstop je die in het huisje. Krek op het iets. Cornelia doet de deur open en loert de gang in. Nee, te zien. Ik dacht toch dat ik wat jade. Nou ja. Cornelia gaat de kamer weer in. Tomke en Romke doen voorzichtig de huske door weer open. Kom maar, Tomke. Cornelia is weer in de kamer. Ik heb de televisie. Even later rennen ze op hun stoepen van het dik. Tomke in zijn pyjama, maar Flap zijn koezerknie in de arm. Het wordt al een beetje tjuster. Wil je weer in, Tomke? Nou, naar Jan en Joe. Ik wil met Jan en Joe watchen. Wie wil het Jan en Joe dan? Die kant uit, Romke. Ja, Cornelia gaat altijd die kant uit. Tomke, Flap en Romke rennen en rennen. Tomke wordt een beetje wurg. Waar verder Jan en Joe nou? Alle huizen liekjes op elkaar. En het is nou al heel tjuster. In de verte komt een luchtje aan. Het luchtje is van een fiets. Het komt stadig dichterbij. Nou, wat shopt daar? Rent er een ben op het dik? In pyjama. Mijn hondje? Nou, dat klopt het net. Dat ben dat je op bed te lezen. Dat ben maar te lang sliepen. Juf Klaske stapt van een fiets. En dan shot ze het. Tomke! Romke! Wat doe je hem hier al in en Salet nog op het dik? Weet Cornelia wel dat je hem hier binnen? Nee, Cornelia weet het net. Die shot televisie. Wij willen net sliepen. Wij zullen watchen met Jan en Joe. Maar die domme
Je bent zelfs dom, Romke. Dan kist het zelfs ik net vinden. Ho, ho, ho. Zo kent wel weer. Janne Joe leidt al lang op bed. En weet je hem wat? Kom maar bij mij op een fiets, dan breng ik je hem gauw thuis. Oké. Tomke komt met Flap achterop in het zitje en Romke mij in het korken voorop on het stuur. Cornelia zit nog voor de televisie. Inien gaat te bellen. Hé? Waar kan dat nou wezen? Cornelia doet de voordeur riepen. Hé? Juf Klaske? Ja, Wat toch een jooie salette op een jong? ik heb een verrassing voor jou, Cornelia. Hé? Sjoo maar. Romke? Tomke? Ik dacht dat je hem slipte. Ze wonen bij Janna Joe, boatje. Oh, grutte togenjetten. Wat mat ik nou met hem? Doe ze maar gauw op bed, Cornelia. Of zit Tom gewoon op zijn stoeltje te sliepen in squallen. Oh. Even later leidt Tomke met Flap op bed. Hij sliep dadelijks, als een bargje. En Romke? Die snorket in zijn koer. Maar Cornelia kan nog net sliepen. Ze denkt, Morgen toch ik een slot op het door. Dan kan ze net weg uitnaaien. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De traan. Broertje moet hun prikkie hebben. Is hun beetje bang. Hij moet er al van gulen en tranen op zijn wang. Ja. Marieke moet voor haar mem naar de winkel grillworst opheljen. 3 jongens. Of wie het nou 5? Ze weet het niet meer. Ja, gaan we weer. Pier en Marieke jonge zoon. Een jongen en een pamke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Weer krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Grillworst. Marieke, wat is het? Ik ken een pita. Oeh, wacht je even. Worst al eerst alsjeblieft nog heel gauw een lied boodschapje van me doen. Zo, de galerie is nog open en ik ken je nou net waai. Wat dan? Ja, dan wist het paken die komt doen bij ons breer eten, maar nou haak ik oors neer als jam en hagelslag in de hoes. Misschien worst dan nog even naar de slager ta om een oers grillworst voor u te helpen, voor op de ballen. Oké. Is dat alles? Ja, 1 oers grillworst. Gesneden. Daar hebben we meer als genoeg gewoon. Ja, hier haast een briefje van 5 en dan krijg je nog heel wat waarom, ja? Denk erom. Oké. Het is druk bij de slager. Het wordt het lang voordat Marieke on de beurt is. En als het eindelijk Safier is, staan er ook alweer een protte klanten achter haar. Ze wordt er een beetje zenuwheftig van. De slager sjocht haar vregend aan. Wat moest ze nou ekki weer helje? Nou, Famke, sis het maar. Wat mag het wezen? Oh ja. Trilwast. Trilwast? Dat haakt net.
Wat is dat? Het is voor op de ballen. Gesneden. Trilworst. Bedoelst u misschien grillworst? Ja, dat wie het. Grillworst. Mooi. En hoe volle moet het worden? Wat zei ze met mij alweer? Een poenloop. Ja, nou weet ik het weer. Een poen. Een poen? Best er west van? Ja. Een poen. De slager laat de grillworst op een snijmachine en begint één voor één de plakjes uit te snijden. Het wordt maar en het wordt maar. De stapel wordt dikker en dikker. De oren klompen, die worden er een beetje onrustig van. Toen beginnen te zuchtjen. Hier rent de winkel al uit. Maar op het laatst is de slager klaar. Zo. Hij docht alles in een poeder en schoot hem op de toonbank naar Marieke toe. Is nog wat? Nee, alsjeblieft. Mooi. Dank u wel. Dat is een begin. Nou de rest nog? Ik krijg nog €1,10. Hè? Krijg ik dat weer om? Nee, blinder. Dat mag nog bijbetellen. Het is €6 mijn maar. Dus ik krijg nog wat van die. Maar, ik ga net meer bij me. Nou, dat is mij wat moois. Wanneer is hier in de buurt? Ja. Dan brengt mij dadelijk het oriëlt nog maar even. Hoe is het dan? Marieke. Wachtje. Ik moet het maar opschreeuwen, leuk. Hoe vergeet ik het ook nog in al die drokte? Marieke Weert? Marieke. Zo. Marieke vindt het niet on dat de slager haar namen en adres in een grut boek opschreeuwt. Maar ze kan er niet ontwan. Lilk smiet ze thuis de poeder maar de grillworst op de tafel. Nou, wat krijgen we nou? Mat het samen al? Ik heb geen yield genoeg. Geen yield genoeg? Ja, maar dat bestiet net. Nou, kom eens hier met die worst. Maar Vanke, wat haast al helle? Hoe vol is dit wel net? Poen. Een poen? Een oes zie ik zijn. Oh, dit krijgen we nooit op. Alleen nog Paken neemt het op de ballen. Nee, hè, nemen we mooi. Mij nemen? Ja, dit hoef ik net. Dan kies maar weer waarom naar de slager en dan ruilst het maar om. Een oes is meer dan genoeg. En dan moest ik nog heel wat waarom haar tinker om. Maar mem. Ja, nee, jij zo doggen we het. Het is die eigen schuld. En, Marieke, dan moest het wikseljild aas niet in eigen sparpel doen. Goed? Wikseljild? Ja, het jild als het van de slager weer waarom krijgt. Beschouw je het maar als leerjild. Marieke had er heel geen zin in om weer naar de slager te gaan. Ze zocht eerst maar eens bij Pier. Hoi Marieke. Wat beslet? Ja, ik moest grillworst heljen. Grillworst? Wat is dat? Tje, dit. Ik had er een poeder vol van. Is dat lekker? Was een stukje? Proef maar. Lekker. Ik maar nog wel een stukje. Hoe zelfs net? Nou ja, ik kan zelf ook wel een stukje nemen. Ik had dos weer de volle. De volle? Ja, ik wil alleen maar een beetje oordelen voor Paken. Vrije stukje staggelik. Dat is lekker, jong. Zet de bijken. Waar stek met haar? Maar bijken ik een stukje. Ja, weer. Best lekker eens. Ik neem ook nog wat. Bijke en de band smikkel je krekselang terug, ont er nog maar een paar plakjes oer binnen. Och, dat pakken we ook nog gewoon. Kom maar, we brengen het even thuis. Hoi, mem. Hoi. Ah, die Pier. Tja, hier is de grillworst voor Paken. Ah, dit liep het volle beter. Hast u Marieke even geholpen, maar de wast? Ja. Mooi. Nou, dan ga je me ook wel wat verzinnen. Zoch, misschien wil je hem wel een dit stukje grillworst erbij. Nee. Nee. Goed. Hey, ik ga weer aan het werk. Marieke, die spaarpot die wist al wat te vinden, nou? Ja, maar je. Wat maakt nou mijn spaarpot? Wij moeten proberen of wij er wat uit krijgen kunnen. Druut.
Waar vaar dan? Ik moet de slager nog vertellen. Hij had mijn naam en adres op schreeuwen. Hé? Ja, leerjild. Nou, hoi! Ja. De jurk hebben de jurk. De jurk. Wat is het? Ben hij en mem kinderen al bij kerk zijn. Zo moet het. De jurk. Laurentien zal haar verklaaien. Maar mem haar jurk en mem haar hoed. Even voor de spiegel draaien. Het stinkt dus heel goed. Hey, wat blijft mijn mama? Ja. Hoed en jurk, jurk en hoed. Hoed en jurk, ziet hij goed. Hoed en jurk, jurk en hoed. Hoed en jurk, ziet hij goed. Laurentien zal haar verklaaien, maar met mijn jurk en met haar hoed. Laurentien zal haar verklaaien, ik dus haar stregel draaien, maar met mijn jurk en met haar hoed. Ja, het ziet beslist heel goed. Hoed en jurk, jurk en hoed. Hoed en jurk, ziet hij goed. Hoed en jurk, jurk en hoed. Hoed en jurk, ziet hij goed. Laurentien zal haar verklaaien, maar met haar jurk en met haar hoed. Laurentien zal haar verklaaien, even zwarte stregel draaien, maar met mijn jurk en met haar hoed. Ja, het ziet beslist heel goed. Hoed en jurk, jurk en hoed. Hoed en jurk, ziet hij goed. Hoed en jurk, jurk en hoed. Hoed en jurk, ziet hij goed. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou.